Welkom terug aan boord. U bent aan boord van mijn Cruiser Gig Gig. En wij hebben een, laten we zeggen, vrij spectaculaire 2 weken achter de rug. Waarbij we het schip behoorlijk aan de tand gevoeld hebben. En ik moet zeggen, het is een handvol. Dit kleine bootje van 7,70 meter. Gunnar heeft er een ontzettend powerful tuigage op getekend. Het is nu, er staat een westelijke wind 5 op het Markermeer. We zijn net anker opgegaan achter de Hoekelingsdam bij het welbekende Zalmenstrand. Ik blijf een beetje laag, want alles is hier nogal degelijk uitgevoerd. Laten we zeggen, één klap van de giek van de druil was eigenlijk al voldoende om mij aan de lijkant te doen laten zwemmen, maar dat is net op tijd voorkomen. Maar als u inderdaad ziet de massiviteit van deze giek en ook de lengte. Ik heb me wel eens laten vertellen, lengte is arm al kracht, maar als deze je raakt, en dat is voor een Griekloze coasterzeiler nogal een interessant gebeuren. We varen nu al zo'n kleine 5 knoop alleen op een dubbelgereefde grootzeil en je ziet daar in de verte het paard van Marken. Het wordt aan een grote opknapbeurt onderworpen. En nou ja, omdat de wind in de loop van de middag van zuidwest naar west en een klein beetje noordwestelijke component zou gaan ruimen, dacht ik van nou, never waste a gentle breeze. En dat is het. Maar ik ga nu dus proberen met één hand de fok erbij te trekken. Ik weet ook dat daar op het puntje een ondiepte zit, dus daar proberen we een beetje weg te blijven. En kijken wat er dan gebeurt. Ja, misschien. Nou ja, ik probeer het gewoon. Een spin heeft zich daar genesteld. Het zwaard is helemaal op. Dat is toch wel iets waar je eigenlijk 2 handen voor nodig hebt. Even kijken, hoe ga ik dat regelen? Even kijken, er zijn wel prachtige zelftelen lieren hier gemonteerd. Dat helpt mij enigszins, ja. Jeetje, wat een spektakel dit schip. Oké. Maar dat is het ondiepe hoekje, daar wil ik eigenlijk wegblijven. Ik ga even kijken of ik die schoot kan vastzetten. 3 keer eromheen en dan 1 keer in de zelfdeling hier en vast. Oké, maar nu dus oppassen voor die giek. Misschien hoort u het aan mijn stem, die meestal nogal vrij gedragen en relaxed is. Dat enige, wat we zeggen, excitement mij toch wel ten deel is gevallen. Met de fok erbij gaat ze nu. Even kijken of ik u kan laten zien. Oh, valt nog wel mee. Ik zat net op 6 knopen, maar. Oh nee, dat is de Marifoon. Het valt nog wel mee. 5,5 knoop. Oh, la la la. Weet u wat? Dit was de Cruiser Gig. En ik ga proberen dit filmpje ook af te maken als ik thuis rustig achter het bureau zit. En dit allemaal overleefd heb. Wel een waar zeilspektakel. Dit was Cruiser Gig Gig vanaf het Markermeer uit